Een liedse 300 mensen kwamen Joet houden op de iependag van de afverloven in Haars, de Rek. Ze konden het hele fabriek terug en kregen wat ze wonen uitles door het werk. Die damp, de verwarmde lucht, gaat die kant op. Ja, de damp, wij doen met rookgassen die er vrijkomen. Die zijn ook dezelfde temperatuur, 900 graden. De meeste mensen die op de dag kwamen, zijn vooral nieuwsgierig. En hier net zoveel probleem met de oven. Dat toch een heel soort discussie over is. Nou, de techniek hè. De techniek die vind ik heel interessant. Als ik je winnen, dan zoek ik waarschijnlijk wel in je discussie in. We reden daar straks je delen, dan staan alle gebieden niet lonen. Die zijn lekker bruin als wat. We zijn voor dat komt van deze hoog weer. Nee, maar je maakt je er net zo druk hoor. ik maak je me er net druk hoor. Uit elke drill komt er een peep, hè. Dus. En ik bedoel, meestal is langer al kwetsbaar in alles, hè. Ze willen de wereld zitten op mijn kop. Je vindt de discussie hoe dit is over eigenlijk? Het is voor mij belangrijk, belangstelling om te zien voor je al je werkertje. Ik denk wel eens dat er een beetje te veel discussie over is. Want er wordt erg veel nadruk op bepaalde zaken gelegd. Ja, het is vrij nieuwe technieken, daar kan wel eens iets fout gaan natuurlijk. Aldoende leert men, denk ik dan. Dit wordt zo volle dingen, iedereen mag een mening hebben. En je weet er natuurlijk net alle technische dingen weet je al net volle van. Dus ja, dan krijg je toch verschillende meningen. Maar gewoon kwamen maar de kritische blik en bezochten toch weer antwoorden te krijgen op vragen dat ze maar zitten bleven. Dus wij moeten eens even zien waar ze mee bezig zijn en wat zij zeggen dat het echt zo allemaal gebeurt. Ja. Maar denk je dat je dat op een iependag zegt? Nee, maar je kan wel met een aantal personen wel praten. Die zie je wel rondlopen en dan probeer je daar wat vragen te stellen. En dan wat antwoorden te krijgen. En wat antwoorden te krijgen. Ja. Dat is het lastigste, ja. Een gesprek met John van Nooy gaat. En zodra je op een kritisch punt begint, dan zegt hij ja, maar bij anderen. Of kijk eens wat auto's uitstoten. Of een open haard levert ook dioxine op. Ja, dat is nog zo, maar het gaat nu even over de rek. En hij praat iedere keer over, als je over een probleem hebt, begint hij gauw ergens anders over. Dus ja. Op een gegeven moment zei hij nee, ik geef daar verder geen antwoord op. En ja, dan, als het moeilijk wordt, dan of hij weet het niet of hij wil het niet zeggen. Nou ja, maar dat is voor ons ook erg frustrerend. Ja, er komen mensen zeg maar, die heel enthousiast zijn, maar er zijn ook kritische volgers. En ik denk dat dat er gewoon bij hoort. En ik ben hier zelf ook vandaag om te zorgen dat ik dat soort debat ook aangaat met die mensen. Hoe is dan debat? Hoe doe je dat? Ja, nou deze mensen die zitten er heel scherp in. En goed, die gaan naar een situatie dat ze eigenlijk niemand meer vertrouwen. Ze vertrouwen de rechter niet meer. Ze vertrouwen de overheid niet meer, de FUMO niet, de Vrom Inspectie niet. Ja, en dan wordt het heel lastig. Maar je kunt er wel gewoon mee praten? Jazeker. Ik denk dat het heel belangrijk is dat je ermee kan praten. En een bakje koffie kan drinken. Het hoort er gewoon bij. De nieuwe turbine die het pleerst is, hoe ik pensioen worden. 10.000 huishoudens kennen door deze nieuwe installatie van energie pensioen worden. En dat is omrin Grutskop. Met deze turbine gaan we de stoom, zeg maar, die Frisia-zout hiernaast niet afneemt, omzetten in elektriciteit. Want we gaan nog meer duurzame energie maken. Dat is een prachtige PR voor de Rek. Ja, dat is goede PR voor de Rek, maar ik denk ook een hele goede PR voor Friesland. Ik denk dat duurzame energie, dat is een groot goed. We weten allemaal dat we naar een nieuwe wereld toe moeten. En daar dragen wij ons steentje ook aan bij.